Alright, welkom terug. Ondertussen is Gears 5, of toch de DLC ervan aan het downloaden, wat blijkbaar wat langer duurt dan ik dacht. En ook bezig aan een rerun van Cyberpunk met een technical build. Maar tussendoor is terug eventjes Star Wars Squadrons. Gewoon nog altijd in de vingers. Ik zie mijn bril ook een klein beetje. Nog één keer Galactic Empire doen. Om terug in de vingers te krijgen. We proberen het eerste stuk met de TIE Defender te spelen. De bomber gebruiken voor de TIE Defender. De set van abilities zijn redelijk standaard hoor. APS voor meer power to switchen. Anti-starfighter voor de dogfights. Laser cannon, standaard. En Agile Hull, Standard Deflector, Twin Ion. En dan wisselen naar deze, de Bomber Light Loadout 2 voor mij. Met torpedo's en Standard Laser Cannon. Ik heb nog geen extra punt om de Rotary Cannon te gebruiken. Dat zou waarschijnlijk pas na deze missie zijn. Of na deze Unranked Fleet Battle. Dus momenteel is Gears 5, de DLC, aan het downloaden. En wat dat blijkbaar 36 gigabyte groot is, natuurlijk eventjes. En Cyberpunk ben ik bezig aan een technical build. Is een female character. Specialisatie in crafting en assault weapons. Dus iets anders dan de katana wielding of samurai versie. Here we go. Titan 1, standing by. Titan 5, standing by. Okay, shields overload. Titan 2 in formation. Titan 3 forming up. Titan 4 standing by. De snelheid waarmee dat schip wisselt van verschillende onderdelen is echt. Tear that flagship to pieces. Hey jongens. We hebben altijd oefenen om die drift in orde te krijgen. Het is altijd niet gelukt om dat correct te doen. Waar zit die? Oké, we gaan proberen... ...is te driften. Nee. Nope. Oh ja, ik ben een beetje desoriënteerd aan het raken nu. Dat had gedrift moeten kunnen worden. Oké, we zijn echt heel slecht bezig nu. Oké, speed terug. Oké. Oké, overcharged. Veel. Ik weet niet of het ligt aan, aan die Xbox One controller. Normaal gesproken met een 360 controller, maar
Maar ze is de truc. Boost dan. Yes. Dus boost. Snel dat hij snel terug bijboost. Hallo. Oké, okay, shields terug. Dat was drift. Nope. Mazi is building. Kom, boost dan, boost draai. Alright, let's try this. Eh? Maar ze moeten kunnen blijven boosten met deze. Oh, oké, okay, dat is niet, dat is geen doorgang. Ik heb even mijn momentum kwijt. Kan meer voor. Oh, ah. Die defenders zijn wel kwetsbare blazekes, hè. Alright, bomber, here we go. Dan direct voor die de grote vlieger gaan. Joining the battle. Hello, Corvette. Ja, heb eens. Republic Corvette destroyed. I'm under attack. Opa. Yep. Ja. You're doing well, Titan. Continue. Zul je hem shielden met die doen? Ik kan.
X-Wing, where are you? Havis. Target the rebel frigate's tank squadron. We're pushing into the enemy fleet now. I'm taking damage. Opdraaien. Nee, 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 kan. Ah. Kom maar, jongens. Nee, die shield generator is van ons. We disabled their shields. Alright, shield generator down. Inadequate. Lost it. Ah. Zit. Turn with the defender. Left shield generator is er al uit. Ah, we zijn weer met het ding bezig. Alright, ook goed. Under attack. Waar is dat groot vijandelijk schip? Ah, ik vind... Ah, daar is Lubas. No. Die corvette leeft nog of zo. Oeh. Dan.
Come on. Ah. Terug weer klaarmaken voor een bombing run of de andere shield generator. Engines. Power weapons. Kahusen. Hit the shield generator. Ah, come on. Ah, toch eraan. Rechter shield generator kan niet zoveel niet meer verdragen. Dan is die van ons. En dan power system als laatste. They don't stand a chance now. Ja, we gaan hier rond en dan gaan we eronder duiken. Dus is mijn power aan het opbouwen. We gaan hier doorduiken. Engine aan. Starship damage, ça va, maar de rest is in geen vet. Oké, okay. Als schip weer een keer wat upgraden, normaal zien twee stukken bij, of twee punten om te investeren. Denk ik. Een rotary cannon voor de type. Heb ik onderdeeltjes? Yes. Hier, zien we rotary cannon. I'll help you out. Had deze nog iets nodig? Niet dat ik dacht, denk ik. Scrambler shields, enemy lock-on, nee. Die moet echt gewoon worden. Die concussion, seeker missiles, ion missile, cluster, onslaught rockets. We gaan die gewoon in zijn tweede optie hetzelfde configureren. Chef Particles zijn wel echt beter dan Standard Hull. Agile Hull, Standard Deflector, Twin Engines. Voilà.
We hebben gewoon een versie met laser cannon. Die ook Sinar geven, dus. Die heeft multiple en piercing torpedo. Zou ik die nog iets anders geven? Goliath missile is misschien nog een optie. Nee. Hij heeft nog geen kans. Eén kans aan de defender. Of aan de bomber. Met die multi-rockets gaan we eerst wel de AI farmen. Maar ze schakelen daar snel 4 AI-vliegtuigen mee uit. Drie bombers, dat gaat misschien een klein beetje overkill zijn. Titan 1, at the ready. Titan 5, standing by. Titan 4, standing by. Titan 2, in formation. Titan 3, here and ready. Hey, we gaan eerst enemy AI eruit halen. Vengeance will be ours. Vengeance for Endor. Kom. Yes. Hop. AI farming on. Nu zit ik hier wel vast. Hop. Assault frigates. Tweet loadout. Ik ga die hopelijk op één keer uitschakelen, die. Here I come. Oké, blijf een boost verzamelen, blijf een boost verzamelen. Oeh. Dat was slecht getimed.
Dat was vreselijk getimed. Kom aan, nog één bombing run erop. My time is now. Kom. Ah, het is een E-wing achter mij. Ja, kom. Waar is die? Ah, daar. Ah, die hebben nog een Corvette rondvliegen ook. Dan gaan we die eerst uitschakelen. Ik was al vreemd dat die Corvette er was. Boost up. Hold them paired. Tackle, you nearly destroyed that frigate. Hey, kan je die veel schade nemen? Achter. Gewoon droog hij in die console met deel zat. En niet snel genoeg gewisseld naar de motoren om te wisselen. Ja, tweede frigate is er ook aan. Oké, power engines. Tweede shield generator proberen uitschakelen.
Ja, rond die rots. Kom, blijf vliegen, blijf vliegen. Nog 5 levens, kom. Maar de shield generator is er al mee aan. Oké, dat zijn er al. Hup. Oké, X-Wing. Drive. Nog één. Eenmaal dat hij op dreef raakt, die defender is hij wel. Come on.
heel aantal eraan. X-Wing achter mij. Het gaat niet lang meer zijn voordat we weer mogen aanvallen. Come on, jongens. Boost weg, kan. Hierachter. Taking fire. Enemy shields have been disabled. That section has already been destroyed. Missile inbound. Check to be blasted. Shields destroyed. Nah. Ja. Voilà, tegen van de hoofdverschiet zijn weak points. Here we go. Dat is toch beter. Netjes. Voilà, meest... Toch flink aantal kills. AI kills 29. En Starship damage is meest van al. Voilà. That's what we want. Dat was een pak beter dan die eerste keer. Jesus. Alright. Let's kijken naar Gears 5. Of de nieuwe run van Cyberpunk. Tot de volgende.